Hilaire van der Schuren, ben jij tevreden met hoe de Ronde van Polen op dit moment verloopt voor jullie team? Ja, ik denk het wel. Hè. Als je ziet dat we gisteren toch met 4 renners nog in de finale zaten. Dan denk ik voor ons team dat dat geweldig is. En ik zie ook geweldig de progressie van sommige jongens na de Ronde van Frankrijk. Zowel Rota als Gigi Zimmerman. Ook Quinten Hermans doet het geweldig goed. En dan onze nieuwe aanwinst, Bini, is geweldig. En daar hebben we een zeer goede aanwinst mee. Hoe zijn jullie hem op het spoor gekomen? Ja, we hebben veel scoutingen, we zien ook die jongens allemaal rijden. En we wisten dat er veel problemen in die ploeg waren, dat er zat. En we wisten ook dat de mogelijkheid was dat hij op 1 augustus daar weg kon. En daar hebben we niet geaarzeld om die binnen te halen. Over welke prestaties heb je het dan? Waarom hebben jullie hem net binnen gehaald? Well, ik denk dat dat iemand is die in die lastige ritten zeker zijn manneke kan staan, ook in die Franse koersen voor de beker van Frankrijk, de Coupe de France zoals ze het noemen. Ik denk dat hij in elke wedstrijd mee kan spelen in de finale. En ook naar het einde van het jaar gaan we ook naar die Italiaanse wedstrijden. En ik denk dat ook geschikt renner is voor daar een goede uitslag te kunnen rijden. Wat is jullie plan vandaag hier in de Ronde van Polen? Vandaag neem ik meer een rustdag, als je dat kunt rustdag noemen, met 226 kilometer voor de boeg. Maar als je dan bekijkt wat we ons morgen en overmorgen nog allemaal moeten doen, dan denk ik na gisteren dat de renners wel wat op recuperatie moeten komen. Ze eten goed, ze hebben goed gedronken, dus ik denk dat we op dat vlak ook een stap voorwaarts gezet hebben en dat we onze renners goed laten recupereren. Taco van der Hoorn staat wel gedeeld eerste in het strijdlustklassement. Gaat hij iets proberen vandaag? Ja, maar in het begin is het zeer moeilijk, hè, want het is zeer lastig. En dat is nu ook niet specifiek hetgeen dat hij wilt. Maar van mij part mij gerust voor die trui gaan, heb ik hem ook gezegd. Hij mag vandaag gerust weer in de aanval gaan. Hoe dat gaat lukken, weten we niet. Want in het begin met allemaal die klims, dat is niet zijn parcours. Maar we gaan toch kijken dat we tegen het einde van Polen misschien die een trui kunnen binnenhalen. Dank je wel. Oké, dank je.